staan hier in een heidegebied en dit was vroeger eigenlijk het broedgebied ook van de wulp. Alleen in de droge zandgronden van Nederland is de soort heel erg achteruit gegaan. En doordat hij zo ook klappen gekregen heeft, is hij ook uitgeroepen tot vogel van het jaar dit jaar. Waarmee er speciale aandacht is voor de wulp. En ja, waarom is hij hier dan achteruit gegaan? Ja, dat komt vooral door de verzuring van de bodem en door de stikstof ook die op deze bodems neer is geregend. En de wulp is eigenlijk ook een insecteneter. Zeker in de broedgebieden is dat zo. Die insecten zijn gewoon veel minder beschikbaar als die heide is aangetast door de verzuring en het vermesting. De wulp is onze grootste steltloper. We kennen de wulp buiten de broedtijd van plassen en badplaten, dus uitgesproken natte gebieden. Toch zijn de wulpen niet bijzonder aangepast om rond te stappen op slappe bodems. Ze hebben voor hun lichaamsgrootte te korte tenen om een moerasvogel te zijn. Ook hebben ze geen webben tussen hun tenen om te voorkomen dat ze zouden wegzakken. Maar het opvallendst aan de wulp is natuurlijk zijn lange naar beneden gebogen snavel. Die gebruikt hij om voedsel te pakken, zoals insecten, wormen en krabben. Ondanks zijn lange snavel pikt de wulp vaak tamelijk oppervlakkig zijn prooien op. Zijn lange snavel en de wat grotere prooien die de wulp kan verwerken maken dat de schedel zwaar is, waardoor de nek aanzienlijk wordt belast. De nekwervels zijn dan ook relatief zwaar en breed uitgevoerd. De wervels hebben ook extra richels waarop spieren aanhechten die de kop extra stabiliteit geven. De meeste andere steltlopers, zoals de gutto, hebben een rechte snavel. Met hun snavel boeren gutto's tot diep in de bodem om wormen te vangen. Het geheim van een rechte steltlopersnavel is dat de meeste soorten ook alleen hun snavelpunt kunnen openen om in de bodem een worm te pakken. Vogels die dit kunnen, zoals de gutto, hebben een extra beenbalkje aan de snavelbasis. De schedel van de wulp, hierboven in beeld, heeft dit niet. Het belang van dit beenbalkje kunnen we zien bij aalscholvers, die het beenbalkje niet hebben, maar wel hetzelfde systeem gebruiken om hun bovensnavel op te tillen. Bij de aalscholver beweegt de hele bovensnavel, bij de gutto wordt dit door het beenbalkje voorkomen. In wat stevige bodems kan de wulp dus veel minder goed uit de voeten om diep uit de grond voedsel te bemachtigen in vergelijking met de gutto. Waar is zo'n lange kromme snavel dan wel handig voor? Een kromme snavel is meer dan een rechte geschikt om voedsel ergens onderuit of tussenuit te pakken. Dit is een belangrijk onderdeel van de zoekstrategie van wulpen. De regenwulp is een veel kleinere soort wulp die buiten de broedtijd ook in Nederland te zien is. De regenwulp heeft met zijn kromme snavel een duidelijke voorkeur voor het vangen van krabben. Om een prooi onder of tussen de stenen vandaan te halen, ben je beter uitgerust met een kromme dan met een rechte snavel. De snavelpunt van de wulp zit vol met sensoren die de wulp informatie geven over mogelijke aanwezigheid van een prooi. Hoewel in het snavelbot veel putjes te zien zijn waar de zenuwuiteinden uitmonden, is de dichtheid van deze putjes nog veel hoger bij een gutto, hieronder in beeld, die dan ook waarschijnlijk veel meer informatie binnenkrijgt. Met deze informatie kunnen gutto's zelfs in diep water uitsluitend op hun gevoel prooien bemachtigen. Wulpen zijn veel meer oogjagers die hun prooi of het plekje waar de prooi zich zou kunnen bevinden moeten kunnen zien voordat ze kunnen toeslaan. Bij opkomend tij zit er dus niets anders op dan op de hoogwatervluchtplaats af te wachten op het volgende eb. We hebben nu in beeld gebracht hoe een wulp zijn prooi vangt, maar wat gebeurt er met de prooi nadat hij door het keelgat is verdwenen? Via de kliermaag komt de prooi in de spiermaag. De spiermaag heeft een harde, leerachtige binnenzijde waartegen het voedsel fijn gemalen wordt. De spierlaag is tamelijk dik, wat wijst op een hele actieve maagwerking. In de maag van deze wulp waren vooral keverresten te vinden.
De darm van de wulp is heel kort in verhouding tot vogels van een vergelijkbaar formaat die ook vooral dierlijk voedsel eten. Op de overgang van de dunne naar de dikke darm bevinden zich 2 blindzakken. Deze worden vaak door vogels gebruikt om moeilijk verteerbaar voedsel met behulp van bacteriën toch om te zetten. Maar ze worden bij de wulp waarschijnlijk vooral gebruikt om urinezuur uit de nieren af te breken en zo gedeeltelijk te recyclen. Het enorm grote borstbeen wijst op sterk ontwikkelde vliegspieren, welke nodig zijn voor de trek. Wulpen zijn groot, maar geen zwevers, zodat ook tijdens de trek de vleugelslag van groot belang is. In tegenstelling tot het grote borstbeen valt op dat de ribben extreem dun zijn en dat hiermee zoveel mogelijk massa bespaard wordt. Als je kijkt naar de bouw van zo'n wulp, dan zie je dat hij daar waar het mogelijk is een besparing heeft toegepast aan zijn lichaam. Dat zie je bijvoorbeeld aan de ribbenkast, die is heel erg licht en dun uitgevoerd. De darm is ook heel erg kort en ze beschikken over 2 blinde darmen. Die zorgen voor een efficiëntieslag in de vertering. Gezien deze besparingen is het zo dat als zo'n habitat waar die in broedt verslechtert, al is het maar een beetje, dat de wulp daar meteen invloed van zal ondervinden en misschien zelfs meteen verdwijnt, omdat hij eigenlijk is aangepast aan het kunnen overleven in die marginale grenzen die in het habitat aanwezig zijn.